kijken naar een nieuwe weekvlog. Het is vandaag donderdag. Ik ben 2 dagen geleden teruggekomen van Ibiza en ik wilde wel gewoon natuurlijk weer verder vloggen. Dus ik begin gewoon vandaag en ik denk dat ik gewoon zondag weer eindig. Maar het is nog erg vroeg. Het is 10:30. Want ik ga nu mijn nagels laten doen. Ik had ze dus laten doen voordat ik naar Ibiza ging. En ik vind het niet meer mooi. Ik heb ze nu ook zelf blauw gelakt. Mijn middelvinger en mijn ringvinger is er ook al af. Dus ik ga ze gewoon even weer laten doen. Dit is de outfit. Ik heb een blazer aan van de Zara. Body met schoudervullingen van Chiquelle. Mijn Alice Sisters broek en deze Nikes. En mijn naked tas. En ik heb allemaal nieuwe sieraden van My Jewelry. Ik ben er echt zo blij mee. Ik zal het laten zien als ik terug ben. Maar ik ga nu even mijn nagels laten doen, want ik ben alweer een soort van te laat. En ik denk dat ik wel een blauw blijf doen, want ik had dit gewoon even gedaan of ik dit mooi vond. En ze waren eerst roze. Maar ik denk dat ik wel een blauw kleurtje ga doen, ik vind het wel mooi. Ik ben weer terug en ik zit even in de tuin met Pepper. Die hebben we natuurlijk onwijs gemist. Hè? Pepper was bij haar eigen familie, waar ze is geboren toen wij naar Ibiza gingen. Maar ik zal even mijn nagels laten zien. Ze zijn weer echt prachtig geworden. Ik vind ze echt heel mooi. Ik heb voor blauw gekozen. En dit keer gel. Omdat ze... Ik was dus bij een andere nagelsalon waar ik normaal gesproken ga. En ze had alleen maar roze als lak. Dus ik dacht, ik doe een keer gel. En ik heb er geen spijt van. Want het zit er veel mooier op. En het gaat er ook veel minder snel af. Dus dit is top. Ik heb even yoghurt gemaakt met wat fruit, banaan, frambozen, granola en cappuccino. Oké, nou ik heb eventjes ontbeten nog. Had ik niet gedaan voordat ik mijn nagels ging doen. Maar vandaag moet ik dus echt even al mijn boeken gaan regelen en studiefinanciering. Want mijn opleiding begint over 2 weken en ik heb nog niks gedaan ervoor. Dus ja, dat moet ik vandaag even gaan doen. Al die mailtjes beantwoorden. En ik krijg daar helemaal stress van. Dus ik ga gewoon aan mijn moeder vragen of ze me wilt helpen. Bouke komt straks eventjes. Want hij gaat zo meteen werken op kantoor met de jongens waar hij mee was in Dubai volgens mij. Dus hij wil nog heel eventjes wat soort van lunchen voordat hij ging. Dus we gaan even een broodje halen denk ik. Ik heb dus een pakket ontvangen van een PR-bureau. En het is dus van... Kijk, waar heb ik het staan? Ik merk echt bij het vloggen dat ik gewoon niet uit mijn woorden kom. Maar het is van CeraVe. Dat is een merkje voor met huidproducten. En ik dacht, ze sturen mij gewoon een flesje op om uit te proberen. Maar ze hebben mij dus gewoon een heel groot pakket verstuurd. Ik ben altijd zo blij met verzorgingsproducten. Maar ik ga het jullie even laten zien. Dit is het merk. Ik doe mijn hand voor mijn adres, maar kijk hoe groot het pakket is. En dan doe je het open. En dit is echt amazing gewoon. Ik moet nog wel even doorlezen wat het allemaal inhoudt. Dus ik ga dat zo meteen maar eventjes doorlezen. Ik heb trouwens dit kettingje nieuw van My Jewelry. Het is zeg maar zo'n paperclipje. En dan kon je zelf uitkiezen wat voor een lettertje bij dit. Ik weet niet of je het ziet, maar ik heb de B en een hartje. Vond ik wel heel schattig. Ik ben zo blij met mijn nagels. Ik vind het echt de perfecte vorm. En ik ben blij dat ik voor gel heb gekozen. Maar ik heb voor vandaag nog niet heel veel op de planning. Ik moet sowieso mijn koffer uitpakken, want dat heb ik nog niet gedaan. En dus mijn schooldingetjes regelen. Daar zie ik zo erg tegenop. Ik haat het echt. Ik vind school gewoon echt niet leuk. Maar ja, ik wil mijn HBO. Dus ja, ik moet mijn vlog editen. Maar ja, dat versterkertje waar je zeg maar je kaartje in doet, doet het ook niet meer. Dus alleen maar gezeik. Dus waarschijnlijk moet ik ook nog naar de mediamarkt daarvoor. Ik heb trouwens deze ringetjes nieuw uit Ibiza. En ik had deze dus bij een restaurantje gehaald. En ze had zulke mooie sieraden. Dit is één ring en dit is met een kruisje. En ik heb deze nieuw van My Jewelry. Ik wilde op AliExpress even een mooi sieradenrekje bestellen. Ik zag een hele mooie gouden waar ik mijn oorbelletjes in kan hangen. Want nu ligt het een beetje op een hoopje bij elkaar. Hier lagen eerst mijn zonnebrillen in, maar ik heb dat even veranderd naar dit. Ik vind het veel leuker. En ik heb dit dus even opgeruimd. En hier liggen dus al mijn oorbellen, maar ik vind het gewoon heel lelijk gewoon zo. Maar ik heb dus deze nieuw, ook van My Jewelry. Ik ben helemaal fan nu van die kleine chique oorbelletjes. Deze vind ik heel leuk. Maar ik ga nu even kijken of Bouke in de buurt is. En dan gaan we snel een broodje halen. En dan ga ik daarna weer verder met mijn schooldingetjes en zo. En mijn koffer uitpakken. Ik ben weer met Bouke. We gaan even wat eten. En mijn vrouwtje wil wat eten. Nee, jij wilde wat eten. Ik ben weer thuis. Bouke is werken in Amsterdam. En ik moet mijn koffer uit gaan pakken. Maar ik ben eventjes op Instagram bezig en zo. Ik ga even lunchen. Want het is inmiddels alweer 3 uur. Ik heb een avocado toast gemaakt.
En met wat Philadelphia cayenne peper en peper en zout. En ik doe er altijd nog even kipfilet op. Ik weet niet, mijn moeder koopt opeens altijd kipfilet met tuinkruiden. Maar ja, prima. En ik ga misschien zo meteen even mijn zusje helpen met de verjaardagsplanning. Want zij zaterdag jarig wordt ze 16. En ja, we gaan wel een feestje geven hier. Feestje niet met veel. Dus we gaan moeten versiering kopen, taart regelen, cadeautjes regelen. Ze wordt 16, dus ze wil natuurlijk wel op haar scootertje gaan rijden. Alleen ze heeft haar rijbewijs nog niet. Ze is nu bezig voor de theorie. Dus die kunnen we nog niet hebben voor de verjaardag. Omdat hij hier anders in de tuin een beetje weg staat te rotten en niet wordt gebruikt. Dus die gaan we pas kopen als zij echt haar rijbewijs heeft. Dus we hebben een ander cadeautje voor haar. Maar ik ga het nog niet zeggen, want ik ben bang dat ze me hoort of zo. Dus jullie gaan het gewoon... Ik ga het wel later zeggen als ze niet thuis is. Het is echt zo schattig. Ik ben nu al een tijdje mijn koffer aan het uitruimen. Hij is inmiddels naar boven, want hij is leeg. Dit ga ik terug in mijn kast hangen, aangezien ik dat niet heb gedragen en niet per se in de was hoeft. De rest heb ik wel in de was gedaan. En ik ga zo meteen even sushi eten. Mijn ouders gaan het eten. En ze hadden even verse sushi meegenomen. Het is vandaag vrijdag. En het is inmiddels alweer een beetje eind van de dag. Ik heb zo'n luie dag gehad. Ik had vannacht bij Bouke geslapen. Want daar ging ik gisteravond naartoe. Hebben we gewoon even een filmpje gekeken. En toen gingen we slapen. Alleen ik ben gewoon nog steeds moe. Ik weet niet waarom. Dus ik had daar nog heel eventjes op de bank geslapen. En toen ging ik naar huis. Had mijn ouders me opgehaald. Want die waren toevallig in het bos. En toen ben ik even met mijn moeder naar het dorp geweest hier. Want we moeten even de laatste voorbereidingen doen voor mijn zusje de verjaardag morgen. Ze viert op morgenavond, maar ze is zondag jarig. Ik heb er echt super veel zin in. Ze zouden, zoals ik al zei, de scooter krijgen voor de verjaardag. Alleen ze heeft hun rijbewijs nog niet. Dus wat we hebben geregeld is dat we er een kat bij nemen. Pepper was dus een tijdje bij haar familie zelf. Toen wij in Ibiza waren. En daar waren ook alleen maar katten en alles. En dat vond ze dus helemaal geweldig. En we vinden Pepper ook heel vaak heel eenzaam. Dus dachten we, oké, we nemen er een kat bij. En mijn zusje is sowieso een dierenvriend. Dus die vindt dat helemaal geweldig. Dat is alvast een voorcadeautje dan, zeg maar. En ik ga morgen allemaal leuke dingen halen met de Douglas. Wat ze nog graag zou willen hebben. Ik denk dat ik dat ongeveer wel weet. Ik heb trouwens weer deze tas een keer om. Van Moschino. Alleen, ik ga zo meteen uit eten bij Jozef. Ze hebben daar onwijs lekkere risotto. Daar heb ik echt zin in om lekker een wijntje bij te drinken. Ik ga gewoon met mijn gezin en mijn tante en mijn nichtje en zo. We gaan denk ik over een uurtje uit eten. Ik heb vandaag deze sweater aan van Beach Im. En mijn naked broek. Super leuk. Ik vind hem echt heel leuk. Ik vind hem alleen soms nog wel een beetje los zitten hier. Alleen ja, het is gewoon de fit, I guess. Heel leuk. En ik zoek echt nieuwe Nike's of zo. Ik wil eigenlijk Jordans, maar die zijn nog niet uitgekomen die ik wil. En mijn kettingje van My Jewelry. Ik heb gisteren dus trouwens mijn make-up la opgeruimd. Ik heb dat niet eens gevlogd. Maar ik heb dus die bakken eventjes allemaal schoongemaakt. Trouwens, ik ben zo blij met deze bronzer. Die heb ik in mijn vorige vlog laten zien in Ibiza. Maar ik heb dus alles weer schoongemaakt en opnieuw geordend. En alles is weer organized. Ik ben even klaargemaakt. Ik had dus heel vaak de vraag de laatste tijd welke droogshampoo ik gebruik. Toen ik vorige keer een droogshampoo had gebruikt die ik niet goed vond. Toen zei ik ja, die ik normaal gesproken gebruik is wel goed. Maar dat is dus deze. Deze is echt top. Ik heb het net ook even ingedaan. Ik heb voor nu eventjes deze trui aan van Color for Rebel. En deze broek van To the Moon and Back en mijn Yeezys. Dus ik ga nu even lekker een hapje eten. En ik heb echt lekker zin in risotto. Het is vandaag zaterdag en ik ben helemaal klaargemaakt. Ik ga zo meteen met Lois eventjes weer bijkletsen. Ik heb haar echt zo lang niet gezien. Ik denk sinds Dubai niet of zo. Dus we gaan gewoon even gezegd bijkletsen. Ze komt naar mij toe. En dan gaan we misschien even ergens wat lunchen. Ik weet nog niet precies. Ze kwam eerst gewoon naar mij toe. Ik heb weer eens wat make-up opgedaan. Ik vind het echt veel beter zitten dan normaal. Ik weet niet. Ja. En mijn wenkbrauwen heb ik meer omhoog geborsteld. Ik vind dat eigenlijk wel wat leuker. Ik heb het altijd... Ik heb dus echt van die zware haartjes die dus gelijk naar beneden vallen. Maar ik hoop dat het zo blijft zitten. Ik heb vandaag een sweater aan van Color for Rebel. Ik vind de kleur echt super leuk.
En daarbij heb ik deze broek aan met een slangenprintje. Deze is van Noordje. Ik heb geen idee waarvan die is. Maar en ik heb nog geen schoenen aan, want ik heb het super heet in mijn kamer. En mijn balkondeur is dicht. That's the fit. En ik heb gewoon een staart ingedaan. En oorbelletjes zijn van Lofies. En voor de rest heb ik dezelfde sieraden als gisteren. Dus ik ga nu gewoon even wachten tot Lois er is. Een beetje mijn kamer opruimen. En dan denk ik even lunchen. Ik ben inmiddels met Lois. Hi. En we zijn naar het dorp geweest. Ik heb een cadeautje gehaald voor Vlien bij de Doekenrus. Die laat ik morgen pas zien, want het is al helemaal ingepakt. En we hebben even een ijsje gehaald. We zijn naar de Zara geweest. Alleen het was echt een hele grote bende. Dus we hebben eigenlijk niets kunnen vinden. We zijn nu gewoon even bij mij thuis. En Vlien die viert vanavond haar verjaardag hier. Er staat al een hele grote tent. Dus gaan we vanavond eventjes kijken. Alles mooi opzetten. Leuk mam. Die auto is zo achter. Ballonnen niet eens. Nee. Ja, leuk. Oké, nou iedereen is zich flink aan het voorbereiden voor de verjaardag. En hier staat de tent. Ik zal jullie even laten zien hoe het er nu uitziet. This is the vibe. Echt heel leuk. Gouden slingertjes opgehangen. Super groot 16. Lekker extra gemaakt met dat roze. Lichtjes voor vanavond. Heel leuk. En hier is Peppy. Het is vandaag zondag. En gisteravond heb ik helemaal niet meer gefilmd eigenlijk, bedenk ik me nu. Maar het was echt super gezellig. Het was ook echt veel drukker dan ik had verwacht. Er waren iets van 25 mensen. Maar we hadden wel een tent in de tuin. Dus iedereen stond wel lekker bij elkaar en te dansen en zo. En het was tot rond 2 uur. Ik vond het echt super gezellig en Feline gelukkig ook. En vandaag is ze natuurlijk echt jarig en gaan we de cadeautjes geven. Ik heb daar echt het meeste zin in en we hebben ook een hele leuke taart van de 3 graafjes geregeld. Want het is een red velvet. Dat is echt onze lievelingstaart gewoon. Maar ik ben me nu een beetje aan het klaarmaken. Ik heb mijn make-up heel lichtjes gedaan. Het lijkt veel omdat ik dus nu een keer mijn lippen heb gedaan. Maar ik vind het wel mooi. Mijn tanden lijken ook gelijk witter. En ik heb dit jurkje aan van Colorful Rebel. Maar ik denk toch dat ik voor een baggy jeans ga met een cute topje. Dus ik ga me eventjes omkleden. Kijken of dat leuker is. Oké, ik heb me heel eventjes omgekleed. Ik heb dit soort van satijnen blouseje aan van Lofies. Ik vind deze echt heel leuk. En dan heb ik daarbij een baggy jeans aan van Rebellious Fashion. En mijn Louis Vuitton laarsjes weer een keer. En de oorbellen zijn van My Jewelry. Maar ik ga vast naar beneden alle cadeautjes klaarleggen. En zo meteen komt het leukste cadeau die ik zijn mijn ouders nu aan het ophalen. Dus ja, ik denk dat iedereen zo meteen wel klaar is. Over 10 minuten moet iedereen klaar zijn en dan gaan we de cadeaus doen. Maar dat ga ik natuurlijk ook filmen voor jullie. En er komen vandaag vrienden van Feline en familie. Maar gisteren zijn natuurlijk echt al weer vrienden van school zo gekomen. Dus vandaag komen we echt alleen familie en kennis en zo. Maar ik ben meest benieuwd naar hoe ze gaat reageren als ze een cadeautje krijgt. Ik vind het aan. Rustig. Het is vandaag maandag en ik ben de vlog aan het editen en ik zag dat ik hem helemaal niet meer had afgesloten. De verjaardag van Feline was trouwens echt super leuk. Ze was echt heel erg verrast over het katje, omdat ze natuurlijk niet had verwacht dat het in die doos zou zitten. Maar dat katje zat er echt maar voor 3 seconden in, want niet dat jullie denken dat we haar al de hele dag erop hadden gesloten. Maar mijn ouders waren dus heel eventjes weg voordat de gasten kwamen om het katje op te halen. Toen hebben we er ook gewoon gelijk gegeven. Daar was ik gelukkig heel erg blij mee. Ik wil jullie weer heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. Als jullie hem leuk vonden, doe dan zeker even een duimpje omhoog. En vergeet niet te abonneren, want ik heb elke dinsdag een nieuwe video op mijn kanaal. En dus soms een extra video.